ga een van de zotste challenges doen, denk ik, zonder ervaring. Het is nu exact 10 maanden voor de Ironman Hamburg. Ik wil proberen daarvoor te trainen, zonder enige zwem- of fietservaring. Maar lopen kan ik al wel, dus we're safe boys, we're safe. Ja, voor de kijkers die mij kennen, die weten dat ik niet de meest hygiënische persoon ben. Maar ik heb gewoon zoiets van, goh, nu het leven, als je zo werkt, misschien kennen sommige mensen dat wel. Het is altijd elke dag hetzelfde. Want anders blijven we maar gewoon werken en thuiskomen en VTM kijken. En allee. Ja, ik ben ook gewoon gefascineerd door de Ironman, omdat het zo is iets van, ja, one day. Maar nu is het dus effectief gewoon day one. En wat is je grootste angst? De grootste angst is spinnen. Je gaat echt serieus klinken, hè? Maar op mijn sterfbed liggen en echt denken van, fuck maat, I couldn't been great. Ja, ik drink en rook, dus daar gaan we ook mee moeten stoppen. Allee, moeten stoppen. En ik zeg het, ik ben helemaal geen sportief of zo. Hè. Allee, ik ben niet zo'n sportfreak. Hè. Ik wil gewoon shit doen dat ik nog nooit heb gedaan. Daar komt het op neer. Over 10 minuutjes is het sprints. Zo. Love average Rob, hè. Want dat is de reden dat ik het ook wil doen. Maar ook mijn gewoon job, 9 to 5, dat ook lukt. Het zal wel super moeilijk worden, maar gewoon dat proces lukt. Ja. Who's gonna carry the boat? Pittige training wel. En nu gaan werken. That's my life now. Ik moet zwemmen, crawlzwemmen. Ik heb ook net opgezocht hoe dat je moet crawlzwemmen. High position, an arm angle of somewhere between 90 to 120 degrees. A good way to picture this pool phase is that you're trying to Net gaan zwemmen. De derde keer nu. Dus ik heb weer al half dat zwembad leeggedronken. Sterke periode bezig, Simon. Na deze week nemen we wat herstel. Bro, is dit herstel? Ik heb al 2 dingen op 1 dag moeten zetten, omdat ik gisteren geen tijd had. Dit is echt de waal voor mij, hè. Hier is niks. Voor alle mensen die hier zijn opgegroeid, sorry man. Rest in peace. Ja, dus dat is maandag, dat is dinsdag, dat is woensdag. De rust is gewoon geen ding meer, blijkbaar. Check wat ik heb gemaakt. Misschien is het wel fucking cringy, maar pam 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 pam. Fucking nice. Alles op één plek. Ja, echt. Oké. Ja, nee, dat is kut. Let's go. Here we go. Here we go. Nee, nu moet ik nog. Eigenlijk is dat toch wel awesome, hè? Je kunt gewoon zo fietsen in je eigen woonkamer. Het is erop of eronder, nu of nooit. We hebben zoveel tijd al weggegooid. Is het beter hier of beter dat je gaat? Het is erop of eronder, de hoogste tijd. Wie ben ik Zo. voor jou? Wie ben jij voor Je moet zoveel mogelijk dit doen in die aero-positie. dat je gaat? Alles wat ik had, heb ik ingezet. Oef, man. Ja, dat is wel echt fucking nice. We gaan beginnen met de hoofdsponsors. Deze man heeft geen introductie nodig. Containers Maas, Yves Maas. Doet al uw afvalwerken. Ook de kleur is het geel van Maas. Mint, een powerkoppel van Davy Thijs en Peter Legiers voor vastgoed.
A12 Ruppelverzekeringen. Merci Geert. Dat is een verzekeringsagent met al 40 jaar ervaring. Notariskantoor Vertessen op het einde, die ken ik eigenlijk niet. Hallo, potje. Ça va? Maar het is wel niet zo top geweest in het weekend. Dus het zwemmen gaat wel echt heftig zijn. Oké, nu is. Let er nog eens op de ademhaling, hè. Ik heb wel schrik voor die donkere wintermaanden, dat ik eigenlijk ja, op mijn eigen moet fietsen en zo. Hoi, koud man. Oh, excuses. Oh, fuck this. Just passing through, guys. Dat ik ook tot de ingeving ben gekomen dat ik mijn sportkledij eigenlijk echt te weinig aan het wassen was. Maar dat begon keihard te stinken. Dus ik smeet dat gewoon terug in de kast. En dat begon te jeuken en zo. Dus ja, het was ter tijd dat ik dat eens waste. Ja. Weird. Maar die is ook keihard aan het spacen, hè, die vis. Kijk, die is ook gewoon ondersteboven de hele tijd. Is dat lang geleden dat je met gevoed? Blijven zwemmen. Net ochtendtraining gehad. Was nice. Ik kan nog wel mijn peren zien. Ik denk dat dit nog een kinderspel was. Prachtige winterochtend. -2. Fucking kou. Ja, dat nu wel heftig gaat worden. Dus Oké, dan mag ik heel veel liefde. Heel warm tevoren. Simon Vertessen! ik ben 25 jaar, dus ik zit volop eigenlijk in mijn quarter-life crisis. Het grootste voorbeeld daarvan is dat ik eigenlijk aan het trainen ben voor een triathlon. En ik pak dat op dezelfde manier aan als mijn ecstasy-gebruik. Eerst een kwart, dan een hele. Come on. Ja. Come on, Vertessen. Alles hier. Doe het graag. Doe het fucking graag. Ik merk als ik lang fiets dat ik echt pijn begin te krijgen aan mijn rechterknie. Ik weet het echt niet goed. Op zich als ik wandel dan gaat het wel, maar ja, gewoon zo'n stekende pijn veel, ook als ik zit. Die Decathlon cheap-ass shoes, ja, dat zorgde echt gewoon voor de kniepijn. Ja, ik ben er echt even niet goed van. What the fuck, nu naar huis, nu wel gaan skiën door. De voorbereiding gaat nu ook beginnen en nu ben ik geblesseerd. Ja, het is gewoon echt de pijn verbijten gewoon nu om die sport. Ik kan me herinneren, ik had kniepijn en ik moest gaan fietsen en ik was echt kotsbeu. En ik heb echt gewoon mijn fiets gepakt, die daar staat. En
echt gewoon in een wei gegooid. Wel in een wei, want op de asfalt daar kostte het te veel voor. Maar ja, en ik was er langs gaan liggen en ik ben gewoon echt beginnen rijden. It's my life and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live when I'm alive. The last one. De laatste stap. Oh, in het Groen Kwartier. Prachtig. Dus nu nog 3 maanden sinds de Ironman. Tot de Ironman. Een lekker shakesje. I need to do the shit that I signed up for, gewoon. Ah, disgusting. Dus elke 7 dagen van de week gewoon kakken het sporten. En daarmee met die knie is dat wel vervelend, omdat je zo wilt echt al, want ik was super show om eraan te beginnen, maar gewoon, ja, echt dat deed zoveel zeer. Ik dacht, what the fuck, nee, hoe leg ik dat uit aan de sponsors? Maar gewoon, ja, het is dus overspannen. Ik was dan bij de kine geweest, bij de Senne van Dessel, nog eens merci. Dus het ding is nu, dus ik voel het nog hier en zo soms onder de knie. Ja. Maar dat is normaal, denk ik. Echt naalden in mijn knie, gewoon hier. Oh, je gaat dat nu al steken. Oh, oh. Het is gewoon... Ik zie die naald niet, alle chance. Oh! Nu gaan we proberen niet te drinken en niet te roken. Dat gaat echt fucking kut worden. Want ik hou echt van drinken en roken. Ja, morgen maandag en dan gewoon rookvrij. Of gewoon kakken veel vapen, dat kan ook. Gewoon dat zwemmen, maat. Dat zwemmen, dat gaat echt zo hard. Nog altijd. Ja, het gaat wel beter, zo. Dat wel, het gaat wel beter. Ik ga uit met dat alcoholvrij biertje straks. Voilà. Oké. Herstelrun done. Let's go. Mijn voeding is meer poeder dan vast. Dat is wel goed. Laatste test. Nou, she dead, man. Wacht, ik moet er eerst even een tutorial voor zien. For is these knots, these trigger points, these parts that feel kind of. Ja, dus de vroege ochtenden. Maar ik zeg het, dat is nu echt wel een patroon geworden. Dus in het begin was dat echt zo, fuck dit, kut, what the fuck. En nu is dat echt zo, je staat op en dat is gewoon zo, ja, trainen. Rise and shine. Ja. Last of us shit. Dat ook nog. I'm disgusting. But I accept who I am. Ik zal even meer licht maken. De aarde van mijn schoenpaarseizoen
Maar kijk, het is wel schoon weer. Op Slut. Oh yeah. Helemaal klaar voor Darklands. Eigenlijk was dat ook super naïef om een volledige Ironman in 1 jaar te doen. Hè. Je begint echt gewoon te stressen van what the fuck, allee, het heeft zoveel mentaal, financieel en zoveel fysieke middelen al opgeëist. Stel je voor dat het nu niet lukt, want dat is nu ook. Hè. Allee, zo, in het begin is dat allemaal leuk, hè. Die eerste paar maanden dat je zo aan het trainen bent en je denkt what the fuck, ik word daar fitter, je traint 4 keer in de week. Maar nu is het gewoon ja, insane. Het is elke dag gewoon trainen en ik moet dan nu wat juggelen met werk, ook met sociaal. Ik kom net van een run. Ik ga even echt rusten hier binnen met mijn knie. En zo'n blessure, ja, toch wel. Dat is, ja, is gewoon niet nice. Ik twijfel een beetje over alles. Ik moet en zal over die finish komen. Je moet natuurlijk naar de dokter gaan voor diagnose. Ze zei van ja, kijk, je gaat je trainingen wel kunnen afmaken, maar het gaat wel pijn doen. Je gaat wel last hebben tot je triathlon. En dan is het gewoon TV kijken. Je ziet het zo door je vingers slippen hè, met die blessure. Je denkt, what the fuck, ik ga het niet halen. Of, dat was wel echt een beetje dark na een tijd. Wel wat met wenen en ja, zo'n beetje waarom doe ik deze eigenlijk nog. Maar ik zat te diep, snapte? Ik wou ook echt niet opgeven. Nee. Een beetje, ja, bij dat toegaan. Ontspannen, is goed. Ik heb er ook al zoveel geïnvesteerd in, mentaal, fysiek en financieel ook. En dat heeft toch echt wel 3 maanden geduurd. Hè? Ja, gewoon getraind met pijn. Dat vergde echt wel wilskracht. Allee, mentale wilskracht. En ik ga wel blij zijn als het gedaan is, als we het hebben gehaald, want... Wacht hè. Wacht hè. We zetten die nu achteruit. Ah, sorry. Oké. Oh man, ja. Wat? Was de voorkant? Oh. Fuck, ik moet wachten op de GPS. Nee. Die eerste 300 meter ben ik wel echt gebotst tegen 3 mensen. Dat was heel keihard aan het zigzaggen. Echt wel dat je het stiekem leuk ging vinden. Ja, dat was nice. Dat was echt nice. Want ik had zo mijn tempo dan.
En dan is dat echt smooth sailing. Ja? Dan is dat echt gewoon, oké, een beetje kijken onder water. We zijn nu bij het USA voor mijn sportmedisch onderzoek voor de Ironman. Dus checken dat ik het eigenlijk wel kan doen. Je mag plaatsen op de fiets. Ja. Oh. Oh my. Moet die wel echt eens verversen. Want... Allee, gewoon, ja... Eerst zo doen. Zo. Zo en ja. Ja. Snap het. Here I go. Oh man. Waarom kan ik niet gewoon lopen blijven? Nog 1 minuut voor de start. Wilson, make some noise. Zet die handen eens op elkaar. Kom maar. Hey, boys. Hey, meisjes. Wat zijn we? Wel goed. Allee, matje! Let's go! Zie maar goed aandoen. Ja. Als je hebt al vertrouwen maakt. Deze. Nu. Ja. Kilometer 10. Met 111 kilometer gedaan. En ik ben nog echt oké. En dat belooft voor Hamburg. Hij komt naar binnen. Sterk gelopen. Simon Vertessen. Allee jongens, proficiat. Eerste triathlon gedaan. Is gedaan. Ja, kijk goed. Straf voor uw eerste Ja, triathlon. merci. Direct Echt content. 111 doen. Gewoon op het gemak nu. Op naar die finish Ja, en die medaille gaan we halen. sowieso. Hier is op van die komen. Ja, maar Allee, rustig aan hè. komt goed. Rustig aan.
Zeg jongen, dat... Zaterdag. Die gaat nog niet wenen. Nee, dat is te vroeg. Maar het is soms wel moeilijk natuurlijk inderdaad om het aan mensen uit te leggen van met wat je bezig bent. Hè. Het zou zot zijn om hier gewoon te staan en dat het allemaal van een leien dakje is gelopen. Ja, ik ga echt gewoon niet opgeven. Allee, het is een zo'n heftig parcours geweest ook, met toch de laatste 3 maanden zeker, met de pijn en mentale aspecten en het niet willen opgeven. Dus ik vind het echt zot dat we hier zijn. We can use this time to think about our journey. De trainingen zijn gebeurd uiteindelijk, hè, dus het moet gaan. The hardest part of any Ironman is getting to the start line. Het is wel een heel ander mentaal beest dan een marathon, denk ik. Nou, ik ben er denk ik wel mentaal sterk genoeg voor, zeg ik nu. Ik weet niet, als ik dit allemaal wist, dat ik het had gedaan. Allee, ik kan ook eerlijk zeggen, dat ik zo heb geweend of zo in mijn bed, dat weten wel mensen niet. Ja, ik wil echt gewoon niet falen. Dat is wel gewoon het ding. Desnoods kruip ik wel echt over de meet, maar uiteindelijk is het ook maar 4 keer zwemmen, 180 fietsen en een marathon lopen. Hè. Valt goed mee. A huge welcome to the Qatar Airways Ironman Hamburg European Championship! Come on, make it louder! Helmet sticker, ja, dat klopt, hè. Seat post. Ah ja, dat is voor de bike. Helmet. Ja. Nice. Ik heb 350 euro aan Ironman merch gekocht. Een finisher t-shirt, dus we zullen op de feiten vooruit lopen. Wat heb je gedaan? Wat? Je moet die aandoen. Ah, dat is chic. Ja, doe maar. Ich habe jetzt noch gerade noch so mitgehalten, aber ich dachte mir gerade... En nog wat op staan? Ja, maar wel in stukken. Gewoon een beetje de spanning. Hè. Toen we wakker werden, kregen we het nieuws van de organisatie dat de zwem was uitgesteld. Oh, teringzooi, man. En dat hielp natuurlijk ook niet bij het stressniveau. Ah! Ik heb ook niet kunnen slapen ervoor. Die 9 maanden zweten en zwoegen is voor dit punt. Een dikke merci om in te smeren. Er zijn geen grenzen overschreden, denk ik. Het water was het wel, vond ik redelijk hard. Ieder voor zich en gewoon, ja, wat logisch is ook eigenlijk. Hè, maar, we hebben ervoor getraind, het harde werk is gedaan. Nu gewoon enkel de showcase. En gewoon, zoals Nemo, blijven zwemmen.
na de zwem uit de gekomen aan de transitie. En dat was denk ik het duisterste moment van de race. Toen dacht ik echt van ja, dat ga je nooit lukken. And here we go once again. Riot in the house. Let's go Riot FC. Ja, je zei het wel zo van fuck, I signed up for this. Ik heb eigenlijk een redelijk comfortabel leven en ik wil nu ook eens iets doen wat niet comfortabel is. En echt zo zien, weten wat afzien is en ervoor werken is. En natuurlijk, je leert je eigen wel echt kennen. Hè. Zo, door die 9 maanden. Bij die transitie, toen ik op die fiets was en toen ik dan nog pijn in mijn rug had van dat zwemmen en zo, dacht ik van ja, ik ga stoppen of zo. Het gaat me niet lukken. Of het eigen tegenkomen is dan zo de persoon die zegt van ja, dat is oké om te stoppen of zo. Dat is oké om op te geven en gewoon toe te geven dat je dat niet kunt. Maar ik wist wel ergens ook van ja, nee, dat gaat wel voorbij. Het is natuurlijk 180 kilometer fietsen, dat is wel een eindje, dus dat is... Op het einde begon ik wel pijn te krijgen aan mijn knie en dan was ik wel zo van oh fuck, moeten ze nog een fucking marathon lopen met die knie. Dat was echt kut, dat was oprecht. Stappen voor de boel! Het hitte bij mij ook nog niet dat ik een marathon moest lopen. Zo. Zeg maar, begint op het gemak, hè? Ja. Echt, hè? We gaan zien. Nou, wat last op mijn knie. We gaan zien. Ik kan nog wel lopen, zo. Ja, dat zal wel moeten. Maat, hoeveel gellen heb je nou al binnen? Ja, maat, die Emolium die werkt perfect. Hè. Ik heb nu 15 gellen in. En er is niemand, ik ben nog niemand. Ja, dus keep on smiling. Allee, kom, je hebt hiervoor getraind, je hebt hiervoor gewerkt, je kunt dit. Blijven lachen! We gaan het eerste rondje nog 3 keer, nog 3 keer. Kilometer 21, dan begon het wel van mentaal wat te knagen, van oh fuck, nog een ronde. Alles begon pijn te doen. Dacht ik wel echt van ja, want ja, I've been through worse. Allee, finishen is de enigste optie vandaag. De laatste 10 kilometer van de marathon na zo'n Ironman, dan is het echt op karakter. Alles was zeer aan het doen. Zeg het laatste! Allerlaatste! Je doet het nooit meer! Ja, je kunt het al horen, je kunt het al horen! Je komt er op dat einde aan en je hoort dat volk ook echt roepen. Nou, dat is echt onbeschrijfelijk. Grande Pietro, for Belgian, Simon. Crazy.
been away. Haven't changed, had much to say. But man, I still think them cats are crazy. Ja, ik wist niks van al dat vakjargon. Allee, als je een doel hebt, gewoon ervoor gaan en niet te veel laten doen door mensen of commentaren of dingen op het internet. Dat gaat misschien raar klinken, maar ik kan het uiteindelijk nog wel iedereen aanraden, ondanks alles. Maar het betekent echt heel veel, ik ben echt super content. En ja, we fucking did it, man. Echt, wat een project. Ja, 9 maanden, it's a wrap. We did it, boys. It's my life and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. And it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. De volgende goal was sowieso binge drinken gewoon heel de zomer. Marathon zuipen. En dan gewoon in september terug schuldig voelen en dan terug een onmogelijke goal zetten en dan gewoon terug grinden. Oh nee, maat, de volgende goal is een relatie misschien. Maar dat is volgens mij te moeilijk. Dus ik denk dat Marathon de Sabelen wel iets haalbaarder is.